5140. 51-40, wie dus het winnende lotnummer sneun in Ouwerziel. En de winnaar? Het is een dame uit Arnhem, Sanne Verhoef. En ze is over 2 uur hier. €400.000 is een heel bedrag. En dat kunnen ze goed broeken bij Ouwerziel. Volgens mij is het in ieder geval de bedoeling om een stukje kunstgras aan te leggen. We een keer wat fatsoenlijk trainen kunnen. Zodat we misschien een keer uit de 5e klasse wegkomen kunnen. Net alleen nog het veld had een opknapbeurt nodig. Die kantine, ik vind hem beter gezellig hoor. Hij hoeft er maar niet anders, maar het is wel, hij is wel hartstikke oud. En er gaat een heel soort onderhoud in zitten om weer op te knappen elk jaar. Maar een keer een hockey, dat zou voor een hockey. Ja, dat doet hij er groot. En dan waarom? Nee, de winnaar. Ja, dit is echt mijn huis. Kom je mee? Kom verder. Ik kan het gewoon nog steeds niet geloven. Ik kan het niet geloven. Kom erin. In mijn bijna huis. Verhoef is tegenwiers met het huis. Voor een koningin is dit. Het is straks voorbij. Ze is er daar Ouwerzielsters goed opvangen in het dorp. En met nou zien of ze uit Arnhem wij verhuizen zal. Ik heb steeds meer vinkjes. Dat ik denk van ja, weet je, soms moet je ook gewoon een gok wagen en het doen. En ja, ik heb echt iets om over na te denken. En het regent, maar wat maakt het uit?